Kijk eens. En dan kan even kosten. Kijk eens aan. Dankjewel. Succes aan mij. Ja. Zo gaat het de hele dag terug bij de kringloopwinkel in Ljout. Mensen brengen wat dat juist er oerhouden is. Dat wordt eerst sorteren en besjoen had het mogelijk nog verkocht worden kan. Er staan een aantal pallets, een stuk of 4 pallets staan hier achter mij en die hebben van juist de oerbelauwen. Ja. Die hebben netjes van een pallet set, hebben netjes even er wat heen die en dat moest inbloed. En dan zit het te wassen op de vrouw die na week hier beginnen allemaal weer uit te zuidelen, zeg maar. Daar krijgen ze een heel werk aan, want er komt van alles binnen. Van boeken, ons kwon en zelfs een bank. Het totaal aan afval is haast verdubbelen in vergelijking met vlienier. In vleenier een ton of 6, we zitten nu al het zien. Dus wel 4 ton meer dan vleenier al hebben we ophellen. Dus dat is alweer een pluspunt. Omdat we juist wat beter waren als vleenier, dus dan kijk de mensen. Als het beter waar is, komen de mensen en dan heb ik meer spul. Over het algemeen hebben meer mensen juist haar afval in de speciale omringcontainers gegooid. Maar dat geldt net voor Elsenien. De wijn van omring hebben juist nog van 4 ton afval ophellen dat nog op de stritten lei. Verder is Koningsdij juist zonder problemen verroen. De politie is tevreden over het verren.